De leerlingen van het Dockinga College die in vreed mei om een literaire lunch. Ze volgen in de Grutte Tjerk in Dokkum allerlei workshops om haar meer te verdiepen in de leeswereld. Dat is echt wel in het nice, dat natuurlijk het leesplezier, motivatie is op dit moment in Nederland. Ja, het zakt enorm. En als bibliotheek hebben wij echt wel een rol erin om de jeugd wat meer te beloeken. Om ze echt het leesplezier weer rond te gaan. En dit is een van de activiteiten van dit wij organiseren. Schreeuwer Tommy Wieringa opende de workshops. Wieringa zijn boek Joe Speedboat is uitgekozen ta het boek van de campagne Heel Nederland leest. Ja, dat is natuurlijk te gek. Ik bedoel, stel je voor, bijna 300.000 exemplaren. Eén druk van 300.000 exemplaren. Dat is bijna een uittreding. Dat is fantastisch. Dus het is voor mij heel spannend. En het is een kans voor een nieuw publiek om kennis te maken met dat boek. Dus ja, ik was buitengewoon vereerd, ja. Een tal leerlingen volgen een workshop met een creatieve opdracht erin. We zijn een bladzijde van het boek zijn we aan het betekenen met wat je wil, iets over het boek. En wat is de opdracht dan precies? Dat je iets moet tekenen in het boek, op een bladzijde van het boek met een paar woorden of dingen die je in het boek hebt gevonden die je aanspreken. Ik heb gewoon een paar woorden onderstreept en daarbij bijvoorbeeld het woord bloed. En dan zorg ik gewoon dat ik daar een soort van thema omheen maak met dezelfde kleuren en ja, dat een beetje. Een heuvel, maar een been erop. En hoe is de Sabika? Ik die maar eigenlijk wat, maar net echt een speciale reden ervoor of zo. Ja, en wat is jouw plan? Nou, goede vraag. Ik ben nu woordjes aan het omcirkelen en ik hoop dat ik straks een idee krijg om begin te knutselen. Maar creatief ben ik niet echt, maar misschien word ik dat opeens.